Ho, ho, ho! Merry Christmas! Het begon allemaal in Lapland. Daar pakte je de prijs en vervolgens ging je naar het andere eind van de wereld. Wat is je daar overkomen? Ja, dat is ongekend. Het was net alsof er de grootste wereldster ever Australië binnenkwam. Ik moest in een vliegtuig, first class gevlogen, om het toch even bij te zeggen. Werd ik meteen in een VIP-room afgevoerd. Daar aangekleed, mediatraining. Dit moet je zeggen, dit moet je zeggen, dit mag je absoluut niet zeggen. En nou, ik dacht van goed, dat zal allemaal goed komen. Nou, toen ging de deur open en daar stond heel het vliegveld helemaal ramvol. Radio, televisie, pers, alles erop en eraan. Wat mocht je absoluut niet zeggen? Ik mocht niet praten over politiek. Ik mocht niet praten over godsdienst en nog wat van zo'n zaken. Hoeveel kinderen heb je op de knie gehad? Ja, ik denk toch wel over de 1000. Ja, dus, ergens, ik kwam bij een winkel binnen en dat was net de school uit. En er stonden er denk ik al 300 achter elkaar met twee aan twee in een rij. Ik ben ook naar Melbourne geweest. Op de terugweg zat ik met Michael Bublé, ik weet niet of je die kent, Michael Bublé in het vliegtuig. En we stapten samen uit. En de kerstman kreeg meer aandacht dan Michael Bublé. Dat was erg grappig. En wat doet Stefan op het moment zelf? Ik bouw hard aan een carnavalswagen. Carnaval valt erg vroeg dit jaar. Dus de kerstman die bouwt een grote carnavalswagen dit jaar. Nou, daar komt die. Ho, ho, ho! Merry Christmas!